Heel erg leuk dat jullie weer kijken naar Splitsplit, de kookvideo van Arthur Kookt. Ik ga vanavond aardappelpuree maken. Ik laat je zien hoe dat moet. Dus kijk allemaal maar leuk mee. Vergeet me niet te volgen op Instagram, Arthur Kookt. En te volgen op YouTube, Arthur Kookt. En dan wens ik jullie een hele fijne kookvideo toe. Wat heb je allemaal nodig om aardappelpuree te maken? Kilootje iets kruimelige aardappeltjes, kruimelige aardappelen, dat zijn dit soort aardappelen dus. Dan hebben we nodig een mesje, een schilmesje, een vork, een stamper, ook een snijplank en een pan om het water straks in te doen om de aardappels te koken. Om de aardappelpuree wat smeuriger te maken heb je nodig wat bakboter, vroomboter en wat gewone melk of sojamelk. Ik ga eerst even mijn handen wassen voor ik ga koken. Dat moet altijd zijn voor je kookt, even je handen wassen. Omdat ik voor mijn eentje puree maak, zijn 4 aardappelen genoeg en ik ga het nu even schillen. Kijk maar mee. Ik schil ze even op de plank. Dan kan het daarna vanaf de plank zo de prullenbak in. En je gaat eigenlijk helemaal rond. Kijk, helemaal rond zo. Totdat hij helemaal geschild is. Zoals je goed kunt zien heb ik hem helemaal rondom geschild. Toen ik hem nu in de pan ga ik de rest even schillen en dan ga ik hem koken met wat water. Zo, ik heb alle aardappels geschild. Nu ga ik ze met het mesje even wat kleiner maken. Want daardoor koken ze sneller. En zijn ze sneller gaar dus. Even door de midden. En dan nog een keer door de midden. Dan krijg ik ongeveer zulke stukjes. En dat is goed. Zo, hoppakee. Door de midden. Nog een keer door de midden. Zo. Nog een keer door de midden. Deze ook. Zo. Nog een keer door de midden. Nog een keer door de midden. En met deze al wat kleiner is, hoeft hij maar één keer door de midden. Dan ga ik ze nu eerst even omspoelen met water. Zodat al dat zand en het zoetigheid uit de aardappel is. En dan ga ik ze water geven. Het licht staat aan, afzetkap staat aan en het fornuis heb ik aangezet. Dit is het laagje water wat ik bedoel. Als je meer water doet, dan duurt het langer voordat de aardappels koken, heb ik geleerd. Dus doe altijd dat de aardappels net onder water staan, dan is het precies goed, want dan koken ze sneller en zijn ze eerder klaar. En dan moeten ze ongeveer 20 minuten, dan zet je de timer op 20 minuten en na 20 minuten prikken even met de vork in de aardappels. Als je er doorheen kunt prikken, dan zijn ze goed en kun je ze afgeten. Zo, ik ga ook nog een beetje zout toevoegen. Dat is lekker voor de smaak. Niet te veel, maar het is lekker voor de smaak. Deksel erop gedaan. Nu kan het langzaamaan gaan koken. Af en toe halen we de deksel eraf om even te kijken of het nog kookt. En als het kookt, kun je het wat lager zetten. Op het moment dat het dan weer niet kookt, zit het iets hoger, zodat het blijft koken. Let op, het deksel kan heet zijn, dus pak hem altijd met overhandschoenen. Of vraag even hulp aan je. Ik heb een overhandschoen aan. Ik ga het deksel even afhalen. En even prikken met een vork. Nou, de aardappels zijn gaar, klaar. Ik ga ze afgieten en dan ga ik ze pureren. Tot de puree. Zo, de aardappels heb ik afgegoten. Ik ga nu een beetje melk bijvoegen. Zo, helemaal goed. Ik ga de stamper pakken en dan ga ik stampen. Zo, ik ga de aardappels even stampen. Hou met één hand de pan vast. En de andere hand ga je stampen. Zo. Zorg dat alle puree helemaal goed gestampt is. Of dat doe je zo. Zo ga je een beetje stampen. Doe ik een beetje nootmuskaat bij.
Lekker wordt de smaak. Dan hebben we goed roeren met de lepel en mee klaar. En dan de aardappelpuree is helemaal klaar. Zo, ik ben helemaal blij met het eindresultaat zoals je net hebt kunnen zien. Vond je deze video nou leuk? Heb je er wat van geleerd? Doe even een duimpje omhoog. Reageer even onderaan de comments wat je van deze video vond. Positieve reacties graag. En onwijs bedankt voor het kijken. Volg mij eventjes op Instagram, Artikookt. En deel deze video met al je vrienden, collega's en kennissen. En iedereen in je omgeving. En volg me ook eventjes op YouTube, Artikookt. En abonneer je even op. Hartstikke leuk. Wil je nou een zeggen van oké, die video zou ik echt tof vinden als je dat nog maakt in je keuken of iets. Laat het me eens weten. Artikookt of Artikookt. Heel erg bedankt en tot de volgende kookvideo van Artikookt. Doei, houdoe.